is 4 uur, dit is het Frieske Nijs in het kwad. Goeiemiddag. In Kouden binnen, in Zonhasten, trekt je een oudere wenten ontrommen vanwege asbest. Het asbest werd verleden week ontroffen bij een grote inspectie die de woningbouwvereniging Woon Friesland op dit stuit in de provincie uitviert. Bewoners van Tretjenhuizen in Kouden moesten er voortdurend uit. Deze mensen moesten voortdurend uit omdat wij landelijke afsplitsingen hebben als er asbest geconstateerd wordt. En het is niet hechtgebonden asbest en het is visueel waarneembaar. Dan treedt er een protocol in werking en dat protocol hebben wij volgen. Het schemaatje wordt nog 2 weken. De bewoners worden in die tijd onderbracht bij familie, in vakantieparken en in pensions. Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum wat kosten wat kost blauwen. En dus is Teke Visser van Montergat een actie begonnen. Hij had al 20 reacties gekregen van mensen die hem stiepje. De Sionsberg in Dokkum sluit per 1 januari 4 afdelings. En dat giet een protte mensen uit de streek onthet. Teke Visser wil daarom in actie komen. Nou bent het afdelings. En over 2 jaar is het weer een afdeling. En daarbij is het later is het weer een of 2 afdelings. Het gaat zo lang dat er een veredelde huisartsenpost overblijft. Nou, en daar moeten we verstrijden. Er worden de komende jaren minder sociale wenten gebouwd in Ljouwert. En protte bestaande woningen moeten verbouwd worden om geschikt te maken voor lietsere huishoudings. In steeds van jaarlijks 600 wenten te bouwen, worden dat de komende jaren 300. Nevens de gemeente ontstaan er geen te kwatten. Wolbinders zwargen over de leefbenzinestaat. Die leefbaarheid die zou voor een deel in gevaar kunnen komen omdat er een zekere onbalans is in deze stad. Dat betekent dat in deze jaren zal Leeuwarden nog groeien in de komende jaren. En dat betekent dat het aantal mensen boven de 65 met een 1- of 2-persoonshuishoudens zal fors toenemen. Nu bestaat 20% van de Ljouwerter huishoudens uit 1 of 2 personen. Vooral voor deze groep moet flink bijbouwd worden. Een groep snitser ondernemers onderzoekt op het stuit een troststart van de Friese stoomtreinmaatschappij. Maar de kans dat het slaagt liep het net groot. Om een troststart te realiseren moeten de snitser ondernemers een paar miljoen euro ophellen. De Friese stoomtreinmaatschappij heeft een schuld van goed 2 miljoen. Curator Verdonk heeft besloten de stoomlocomotief die de maatschappij hierde waarom te sturen naar de eigenaar in Zwitserland. De locomotief stiert nog in Stadskanaal, maar de hier wordt het duur. Curator Verdonk roest de kosten op 10.000 euro in de maanden. Provinciale steden hebben het voor het eerst in de verbouwde stedencel vergaderen. 4 uur lang heeft de provincie bivakkeerd in het jerdere postsorteercentrum onder de Sneke Trekwaai in Ljouwert. De stedencel in het verbouwde provinciehuis telt 52 stoelen, whilst het tal stedenleden 43 is. En daar is nevens commissaris Jortsma om monumentale reden verkeersen. Het restaurant van het WTC Expo in Ljouwert maar net langer de naam Loftbroeken. Dat heeft de rechter bepaald. De zaak wie onspant toch wel moet Kuper van Boksem. Ze had al 4 jaar een bedrijf onder dezelfde namen. Omdat zij ruimte had voor groepen en ik eten en drinken aanbiedt, jouwt de namen nevens haar betiezing. En de rechter is dat maar haar eens. Dus ze moeten dat goed 10 dagen van de gevel heljen. Dus alle reclameuitingen met het woordje loft verwijderen. En ik hun domeinnamen verhoren. Restaurant Loft in Ljouwert denkt nu naar een orennamen. Maar hoe leidt ik nog even met de advocaat, want een eigen beroep willen ze net volslijn uitsluiten. Het waren er nog. Joen en ontzwarmheftig onhel in de zuidwestenwind. En temperaturen van 4-6 graden. In de van de nacht komt er dan wat ruimwetter. Morgen, wie het waar, er staat een hudde zuidwester en het wordt dan een gratis alve. En dat zag je deze kwarte joert. Je kan je dadelijk zien naar hier en de K-route. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.